Oh, hoe lang is het geleden dat eerste uitvoering? Dat is lang terug. Ik heb in de Sphinxzaal in de jaren 80 was dat. Hebben wij het ook gezien? Ja, ik ken de oude versies, ja. En wat doet dat u? Ja, veel. Echt een Maastrichtse stuk, ja. Afgelopen weekend ging de jongste versie van De Kapitein van Köpenick in première. Een operette die al vele generaties Maastrichtenaren in de greep houdt. Sprekend voorbeeld hiervan is meneer Loontjes, die in deze uitvoering met zijn dochter en kleindochter op de planken staat. Ik ben Cicely Loontjes en ik speel in De Kapitein van Köpenick kindermeisje en advocaat. Ik ben Harry Loontjes en ik speel De Kapitein van Köpenick, pottenmanneke, klerk en Spanjaard op het laatst met de militairen. Ik ben Nienke Teunissen en ik speel mee in de Köpenick en ik ben strabender. Dat is wel bijzonder allemaal in één stuk. Ja, dat is heel bijzonder. En het is ook nog bijzonder omdat mijn vader, vroeger, heeft hij dus in de jaren 30 ook de Köpenick gespeeld. Hij was luitenant en 2 neven van hem die speelden ook mee. En dat is het programmaboekje is nog intact daarvan. En daarom vind ik het leuk om hier ook weer bij te staan. Dat is gewoon belangrijk dat je daar zelf even alert op bent. Dus eerst zingen, dan doen we het slot met het volkslied en het bedanken. Dit is voor mij voor het eerst, maar ik heb natuurlijk wel vroeger als kind de plaatstuk gedraaid en heel veel meegezongen als kind. En nu de kans eindelijk om ook zelf een keer mee te doen. Ja. Is het spannend voor jou zo? Heel erg spannend. Ja. Heb je ook tekst? Nee, dat niet. Okay. Maar wat vind je het moeilijkst om te doen? Omdat ik moet ook nog bij de kindermeisjes lopen en dan moet ik steeds heel snel dan weer naar de strabenders en dan weer naar de kindermeisjes en dat vind ik dus wel lastig. Dus het is echt een beetje sporten? Ja, een beetje. Toi cadeautjes. Voor de eerste voorstelling. Het is al volle bak, dus succes verzekerd, hè? Ik denk het wel. Ik denk dus dat vanavond zeer zeker heel goed zal zijn. Don't you know that, baby, I'm your man. De Limbrichtse musicalacteur Ger Savelkoel is door in Idols 4. Na Jesus Christ Superstar en The Wiz toert hij momenteel met Siske de Rat de musical door Nederland. Nou ja, het is er eens geweest en het theater komt eraan. En dat is op dit moment pas over een paar weken dat het uitgezonden werd. En ja, we zullen zien.